we dit vertellen? Ik vraag me af waarom ik in hemelsnaam ooit met jou getrouwd ben. Dat zal dan wel gebeurd zijn in een vlaag van verstandsverbijstering. Het is een van de grootste fouten die ik ooit van mijn leven heb kunnen maken. Alsjeblieft, mevrouw meneer. Het doet mij plezier dat u het bij ons zo naar uw zin hebt. Wat dacht je van mij? Hé, hey. 10 jaar lang onder één dak te leven met een alcoholist? Ik ben geen alcoholist. Jij had stil kunnen leven van het statiegeld van de flessen die je tijdens ons huwelijk hebt leeggezopen. Daar zal ik dan een verrekt goede reden voor hebben gehad. Wij moesten er maar eens een punt achter zetten. Dat is een van de verstandigste opmerkingen die ik je ooit heb horen maken. Goedenavond. Neemt u mij kwalijk, meneer, dat hangt misschien een beetje te Mag ik misschien een biscuitje? Erg plezier. Dat is een beetje ongenoegen, meneer. Neemt u mij niet kwalijk. Ik hoop niet dat u er last van hebt. Alsjeblieft. Fijn, dank u wel hoor. Vriendelijk. Ik vind mensen zoals jij gewoon walgelijk. Sorry, heeft u tegen mij? Als mijn gezicht u niet aanstaat of zo, dat komt, dan staat mijn gezicht niet aan of zo. Daar hebben wel meer mensen last van. Mag ik u misschien iets te drinken aanbieden, misschien, eventueel? Meneer, dat zou de zaak alleen maar verslechteren. Oh. Ik ben namelijk al dronken. Oh ja? Zit naast mij zit een behoorlijke dronken vent. Dat is mijn man. Wie? Mijn man. Uw man. Nou ja, als je hem voor de tweede keer bekijkt, dan maak je toch wel een sympathieke indruk aan. Is het Engert? Ja, natuurlijk. Maar dan toch wel een sympathieke Engert, toch wel, hè? Sorry dat ik u net een dronken man noemde. Ik wist toen nog niet dat u zo'n sympathieke Engert was. U hoeft zich er niet te verontschuldigen. Nee, hij is degene die zijn verontschuldiging moet aanbieden. Nou, ach, dat hoeft echt niet, hoor. Ik verontschuldig mij pas wanneer ik dat wil. Natuurlijk. Bied mij dan tenminste je verontschuldiging aan. Ik zie niet in waarom ik me zou verontschuldigen tegenover een del zonder manieren. Durf jij mij een del te noemen? Hoe wilt u dat niet doen? Dat is een pakje voor mijn vrouw. Dat is een cadeautje. Dat zijn bonbons voor mijn vrouw. Die wou ik graag heel houden. Laat ik het niet horen dat hij mij nog één keer een del noemt. Nee. Zou uw vrouw geen del meer willen noemen? Nou. Ik noem mijn vrouw zoals ik dat wil. Ja. Hij noemt u, zegt hij, zoals hij dat wil. Zo, zegt hij dat? Ja, ik krijg maar door. Ruik! Pardon? Ruik! Nou, ruik! Nou, ik ben daar niet zo'n liefhebber van. Ik ben ook geen kenner. Whisky. Sorry? Heeft hij over me heen gespuugd? Whisky. Meneer, dat was een ongelukje. Meneer, hij was bezopen. Meneer, ik stond op een receptie met in de ene hand een slaatje, de andere hand een glas whisky. Toen heeft er iemand tegen mij aangelopen. Hij leeft! Ja, ik ben in ieder geval blij dat ik u weer wat dichter bij elkaar heb kunnen brengen. Zou ik u misschien iets te drinken aan mogen bieden? Ho! Stop. Wat is? Als er iemand iets te drinken aanbiedt, dan ben ik dat. Meneer. Oh, no. Stop! Als er iemand iets te drinken aanbiedt, dan ben ik dat. Kom, ik stap weer. Nee, meneer, er valt niet op te stappen. U hebt toch niets te drinken gehad? Nou, juffrouw, een whisky voor meneer graag. Juffrouw, een whisky voor meneer hier, van mij. Wilt u niet zo douwen? Daar heb ik last van. Ik heb een operatie gekregen. En die zit van hier tot daar. Een echte dame biedt een vreemde heer niet iets te drinken aan. Ik bied iedereen iets aan die ik aardig vind. Oh, doet u dat dan niet? Dat zijn bonbons. Die kunnen daar niet tegen. Die zijn heel gevoelig. Het is toch afschuwelijk. Wilt u dat niet doen? Dat is een aandenken van mijn vader. Dat is niet gekregen bij de konijnenvochtvereniging. Die drink. De rink. De rink. Ik dacht dat ik u eerst iets had aangeboden. Ik dacht dat ik u eerst iets had aangeboden. Ja. En wil jij je er niet mee bemoeien, kruin? En wil jij je grote mond tegen mij houden? Nee, stop. Ik ben hard. Sorry. Ik ben hard. Oh. Kijk mij nat zijn. Ik ben helemaal nat. Nee. Goed, daar heb ik ook wel een last van, maar ik ga niet de hele zaak dus natter. Ziet u nou, mijn vrouw gooit met drank en dan zegt ze dat ik dronken ben. Jij was niet dronken, jij was bezopen. Ik was helemaal niet bezopen. Wat was je dan? Ja, dat is een pakje van mijn vrouw, de bonbons. Doet u dat dan niet? Kijk naar wat u doet. Meneer, wat interesseren mij toch die bonbons hier? En jij doet dit? Oh, mevrouw, hier ben ik niet zo. Schat, zullen wij lekker een Chineesje gaan pakken in de stad? Goed idee. Kom op, meid. Liefste. Hallo, wie is er? Wat heb jij allemaal
gedaan? Ik zie nog maar één kant. Ik zie maar één kant. Waar is de andere kant? Johnny. Kijk eens wat ze met me gedaan hebben. Ze hebben me gesloopt. Ze hebben me gesloopt. Johnny, jij bent dronken en je stinkt. Begin jij dan ook al stomlijf? Durf je zoiets tegen mij te zeggen? Houd toch je grote mond. Eén whisky met ijs graag. Zullen we voor u verder gaan de zaak eerst even afmaken? Zullen wij een happy Chinees gaan eten, schat?